Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. We're living near those cruise missiles. We're looking for those cruise missiles. They're not 5 years away. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij mij een bijzondere gast aan de tafel. Hij is beeldend in de kunster, maar hij schreeuwt ook gedichten. Het is een absolute sportman en hij houdt ook nog van de natuur. Hij draait al heel lang mee in de kunstwereld. Ik had hoe iets Wilmsma. En het is mij een eer om hem, Joert, te ontvangen. Voordat we mij praten, wil ik eerst even een mooi gedicht van hem beginnen. Om het bestaan. De zee is vol tranen, zout drippen om het bestaan. De groen is vol van deren, kerels libbensop. De loft is vol van zuchtjen. Wat kind hier en wat matten. Het gas enkelt en nog grien zolang als het doort. Iets, mooiste best. Welkom. Goedemiddag, dank je. Hoe is het? Wat zo? Hoe is het? Ja. Dat gaat wel. Als ik vind wel wat dreig in deze tijd. Ik vind een dreige tijd. En ik wijn ik alleen, ja, maar de hoen dan, vanzelf. Dus dan heb ik net zo, ja, heb ik net zo volle praten. Dus daar is net bij soms hele dagen zo snijden. Nou ja, dan ben ik dat gewoon, wie het wel drijft. Nou, als je 11 jaar en ik dan net een woord zijn de hele dag. Zo. Maar dan denk ik altijd, nou morgen ga ik naar de ijsbaan. En dan meen je te maas en toen is het te maas. Dan ried ik maar een groepje. En dan maak ik een programmaatje. En dat is mijn lust en mijn leven. Dan ben ik er mooi. En dan, nou ja, je moet er wat van maken, zeg ik dan altijd. Maar nou ja, goed, daar geniet ik dan van. En dan ben ik oren dingen kwijt. Dan vergeet ik alles en dan ben ik. Ja, maar die jongens op het ijs, de jongens en famkes op het ijs, of vooral hebben en een stukje zo'n nacht maalje. Maar dat is mooi met meisjes omgaan? Ja, ik vind het wel mooi met meisjes omgaan. Ik heb wel eens heel vroeger van Omke Siebold, heb ik een keer gelezen, heb ik bij studenten van de universiteiten heb ik een verhaal houden. En nou ja, toen ging het over respect en over nou ja, Omke Siebold is in de Tweede Wereldoorlog martelen. En toen werd ik een jongetje onder wetten drukt en dan we boven en dan weer onder wetten en we boven. Nou, en toen werd ik zingen hier en toen weer hij een keer bij me en toen vertelde hij dat er dus hij was zendeling in Indonesië en hij kon een heel soort taal, hij wil 8 jaar een taal praten die. Toen zei ik, Omke, wat ben je geleerd? Wat ben je dan geleerd? En toen hij me zo vast, hij zei, nee, leven jonkje, nee, ik hou van meisjes. Nou ja, en ik dacht, en dat heb ik eigenlijk mijn leven lang. Dus, en dan ben je dan net leuk op die lui? Nee, zei ik, je bent toch hartstikke leuk dat ze dan onder wetten drukken en zo. Nou, hij zei, ik ben grote zielepoorten. En ja, dat heb ik eigenlijk mijn hele leven wel maar dacht, god ja, ik hou van meisjes. Nee, hij heeft net geleerd, maar hij houdt van meisjes. Ja, dat vind ik eigenlijk wel heel belangrijk. Nou, misschien, ik ben altijd wel graag met meisjes dwaanden, helpen. Nou ja, en zo zit ik op dat ijs, zeg. Pieter Boer, Rijn Jonker zit erbij. Anne, Frans, Dirk, neem maar op. Een mooi clubje. Ja, een leuk clubje. Ja, en dat soort mannen alweer.
Ja, en daar zijn een paar squalmeesters bij. En het is ook een allegaartje, hè, dus, van de maatschappij jongens. Hè. Maar thuis in die wenning en juist een werkplaats, een behoorlijke grutte. Ja, workplaats. Ja. Daar best alleen nog niet veel meestal met de kunst. Want had het er nog druk bij op dit staat? Best mijn pro ding dwaande? Nou, ik word heel kritischer. Ik ben nog altijd dwaande. Maar ik denk alles steeds maar meer dat het eigenlijk net goed genoeg is. En dat vind ik... Vroeger dan maakte ik een ontwerp. En ik doe altijd heel lang over het ontwerpen. Denken, nachtdenken, wetdenken. Dan werd ze aan de kant lezen. En dan denk ik, nou, op een gegeven moment samen had het worden. En dan tjener ze het in. Ik heb een heel soort wedstrijden gehad natuurlijk in die kunst. En dan heb ik het heel vaak woon. Maar nou... Ja, dan heb ik weer eens een paar opdrachtjes lezen, nou, dingen waar ik mee bezig ben, dwaande ben. En ik denk altijd, maar ja, is het wel goed genoeg? Is het wel goed genoeg? Mag ik net haast ophouden misschien? Denk ik wel eens. Hè? Misschien mag ik maar ophouden met de kunst of zo. De twijfels wel zo. Ja, dat twijfel ik wel hoor. Ik denk, ik ben nou haast een fjouwer zanter en ja, misbraaf. Ik denk, ja, mag ik net nou ja. Maar goed, ik wil ook nog grafiek maken. Ik heb de uitspers verzald in erft. En ik heb alle spul weer verkocht. En ja, dus ik wil ook weer grafiek maken nog. Want nog net heel lange lijn heeft nog een prachtig mooie oersjochts tentoonstelling gewoon in Oben. Nou, er weer spul voor die op het Jereveen te zien. Hè? Ja, nou is er als de dood. Ja, dat is wel een heel bizarre dat natuurlijk. Ja, in Belvedere is dat? Ja, in Belvedere, dat steen. Ja, ik ga in het begin van de jaren 70 heb ik mijn eerste kist te maken. Mijn eigen kist, omdat ik bang was dat ik in het verkeer... Ja, ik ben alles wat angstig in het verkeer. Ik ben net zo'n autorieder. En dat van een hutfietser? Ja, hutfietsen wel. En fietsen en ik ken me niks. Ik ben wel maar... bij de Mont Ventoux ging ik toen 83 een hele kilometer per uur naar onderen of zo. Maar dan heb ik helemaal geen angsten. Maar in de auto heb ik het in de auto wel. Een autofobie? Nou ja, nou ja, goed, dat ik één keer... maar ik ben net zo'n autorieder, vind ik zelf net zo. Ik vind alles... het lijkt me net zo. Ik ben leven met skip of rennen of fietsen, dat soort dingen. Maar wat vrees ik er weer? Wat zou het? Ja, nou ja, autorieden, het verkeer, de tentoonstelling in de Belvedere. Dan Belvedere. Nou goed, dat gaat door de DS, zeg maar. Dus dan is een tentoonstelling, die gaat dus over de... Ja, ik ga toen die kisten maken. Eerst mijn eigen kisten, toen heb ik dan een hele serie nog geleerd. Heb ik een mannelijke en vrouwelijke kisten maken, maar zetels, dat is eigenlijk het leven. En dat is vind ik wel een heel indringend werk. En dat is nou in die Belvedere, bij die tentoonstelling. Maar is Suzanne van den Berg daarmee aan de gang, met Hans Steenbruggen. En dan verongelukt zijn vrouw in het verkeer. Die verongelukt daar. Hoe groot wie die klap? Ja, dat is... Soms heb ik heel veel last van. Ja, daar heb ik heel veel last van. En dan denk ik, god, ik hier beter misschien het spul daar net in dan kennen. Denk ik dan, weet je wel. Maar ja, goed, het stiert er nou en... Nou ja, ik ben even bij de Jippening West, maar ik ben maar heel even West. Hans Steenbrugge had een verhaal over door haar. En reerbeton. Nou, en toen ben ik weer voor het gang. Dus ik maak de hele tentoonstelling nog een keer echt bezien. Maar waarom twijfels dan als die spul daar haast? Ja, dat ik dan denk, ik ga het leven thuis. Ja. Veilig, thuis, vertrouwd. Ja, en dan kan ik het precies zo deel zetten en de dingen eromheen. En in zijn museum, ach, zo. Ik vind het, er binnen wel goede vakmeisjes, maar daar is net zo altijd allemaal Koreaans binnen. Zo'n museumdirecteur die maakt het zo'n tentoonstelling, maar wie zo, soms is het net zo dat ik dan denk, goh, wat is het al hier? Er zitten heel soort dingen bij, dat denk ik, dat ik gewoon biologieles of zo. En dat is voor mij dan is het voor mij te min te graven. Dan is het voor mij te min te denken of zo. Ja, het prikkelt de verbeelding te min. Ja, sorry. Ja, dan... Het maakt die omzetten tot denken, nadenken. Ja, altijd dingen zijn heel precies al hier haast fotografisch maken worden. Of schilderen.
zitten mensen die zitten er misschien wel weken op schilderijen te doen, maar een paar hiertjes op een perceeltje. Dat komt bij mij net binnen. Ik ga liever wat onhandiger in die het onhandiger tekent of docht, maar wat meer gevoel, wat de ziel meer in zit. Ja. Ze had zelf altijd werken? Krijg zo lang trok in? Ja, ik ben altijd zat terug dat ik denk dat ik de kern van de zaak heb. Dat ik denk, je draait het om. Dat kan voor, dat nog meer eruit, nog meer erbij wij. Nou ja, en dat is iets aan de tentoonstelling, is dan krek om. Er zit van alles bij. Maar dat maakt die Satrodiëren dus nog steeds onzekerder, begreep ik. Nou ja, omdat steeds meer begint te twijfelen. Ja, ik begin altijd wat te twijfelen, ja. Had dat in golfbewegingen of is dat gewoon de leeftijd en... Ja, ik had altijd wel gaan. Maar goed, de schrikkelijkers... dingen... Als er opdrachten binnen, dan mag ik uitvoeren. Dus ik kan net altijd op een gegeven moment zeggen... God, ja, maar ik heb helemaal geen spijt van dingen die ik die heb net. Ik heb dan wel collega's die zeggen... Ja, dat is een jeugdzonde, dat is een jeugdzonde. Dan vinden ze dingen die ze in hun jeugd dingen die hebben. Dat heb ik helemaal net. Ik heb wel een peer gehad, maar die heb ik al lang in elkaar slaan. Maar net dat ik daar zonde van wie, maar dat ik dacht, dit is gewoon net goed genoeg. Nee. Die heb ik nooit naar boeten gebracht. Nee. Die heb ik nooit... hij wil zingen en schoenen. Maar die stamp ik in elkaar en voort ermee. Dat is er. Maar de grote werken van die, bij de omroep hebben we hierin? Ja, dit is prima werk, maar dat ziet je verschrikkelijk. Ja, correct. Ja. En het tempeltje op CD, zeg maar wat. En Roenom in de provincie Oeral, daar kan je een boekje van me. Er staat een prachtige beeld van in. Daar had bij alle jaren wel, al is het plak blijkbaar dan verkeerd. Ja. Maar de meeste had wel zoiets van, nee, dat... Nou, de plak is net verkeerd, maar de omklaring eromheen. Er komen altijd mensen die... Ik heb toen een keer met de koningin was, toen zei ik... toen zie ik mijn koningin Beatrix, die onthulde een beeld van mij. Toen moest ik een verhaal horen en toen heb ik iets zei van... Het beeld heeft meer verstaan van de dingen dan sommige mensen. Zei ik, zo. Want, dus dat moet zeggen... Ja, je hebt een mensen te doen. En die bepalen... Laat er niks te fretten. Foekje, kom hier. Hij zit er achter. Hey. Nee, dat lijkt niks. Nee, wat er bij u is van de mensen die het... Oh ja, sorry. Dit krijg jij. Foekje is een prachtige hoen. Ja. Is jouw jeetje? Ja, jouw jeetje. Wat voor soort is het eigenlijk? Het is een ruwhierige Hollandse herder. Maar ik zeg altijd een Friestalige, ruwhierige Hollandse herder. Want hij is wat zwart, maar wat proddergries hier. Had hij dat griezen hier altijd al gewoon? Ja, zilver. Zilver gestroomd om mijn kop, dat is zilver gestroomd. Ja. En dat hebben wij ik wat. Dus, ja, de baas en we zijn beide wat gries. En de man wie goud gestroomd, dus dan is dat een combinatie. Daardoor dat zilver om die kop heen, een heel mooi masker heeft ze. Het is echt een hele mooie hoen. En mooi blauw. Dus dan wat extra's Joert met de viertje? Nou, ik ben gewoon thuis, Joert. En ik ging een bonker bij me, dus ik zeg. Nou, jou de bonker maar even. Ja, hier is een bonker. Hier. Zo, het ze wat te doen. En hing het bot om het beestje? Ja, ik hing ook christelijk bot aan die hoen. Ja, die hoen is voor mij allemachtig belangrijk. Ik kom dus redelijk vaak alleen in die werkplaats best. Ja. En dan is zo'n hoen... Dat is ongeveer zoals een kat. Een kat die nestelt zich ergens en die jest net meer. Maar een hoen is wel mee bezig. Hè? Ja, die hoen, hij let altijd op mij. Als ik ergens ben, ik zit altijd op te letten. Ik zit altijd te zien. We zitten in de werkplaats, heb ik dan een houtkachel staan. En dan als ik dan gewoon binnen. En ik ga even in de huis om koffie. Of ik hel je wat op. Of ik ren even voort. Dat zeggen ze diegene altijd. Ze doet oors niks dan die door zien. We zijn er eerst. Dat doet ze altijd. Onvoorwaardelijk. In de hoes, ze luidt, maar ze zit altijd te zien in mij. Ja, soms dan is het ook wel ongrijpend, want dan denk je, wat verdorie. Ja, als dan een keer net zo lekker in het veld zit, ze shot west door die heen. Hè? Ja, maar is een hoen die bot stiepert op het moment dat ze eens een keer alleen beest of net lekker in die veld zit? Ja, het is tegen gewoon een maatje. Ja, een belangrijk leven beest om die heen is. Ja. Er was een periode gewoon het net heel goed met die. Nee. Mentaal.
Bist er wat van hersteld intussen? Oh ja, ik denk ik aardig weer. Maar ja, er bleef altijd pijnpunten, zat een psychiater in me zei. En ja, dat is toen te volle gebeurd alweer. En ja, en met leven, mijn leven is net zo, maar mijn leven gaat toch wel een beetje zo. Ups en downs. Ja. Altijd als een beste. Maar, Dat weer toen ze opgroeide, is het al zo? ja, ik denk het wel. Ja, in uw gezin, dat we Noorden al geleerd, ik net, zeg maar. Maar hoe volle win je? Hè? Wat? Maar hoe volle win je hem? We wie met z'n zeizen, 3 jongens en 3 famkes. Nou ja, goed, ik ben naar de ambachtschool geweest, die hoorden me nog naar de ABS en ULO geweest. Dus die moesten, en ik moest in die fabriek, ik moest bis heute de redens. Ja, maar door de houtjes, daar riest nog steeds op. Ja. Vind ik fantastisch trouwens. Maar op die houtjes daar zit nog een sticker. En die sticker die is nog van... Ja, die is nog van u van de Ruiterschaatsen Akkerum, zeg maar. En dat weer de zaak van Heid. Ja, dat weet je zo. En daar ben ik als jonkje van 15, 16 begon te werken. Ja, ik... Wie dat een keuze of moestest? Nee, het moest. Die geen keuze. Ik heb een van de omkes die op een binnenvaartskip zit. Die had mij als jonge jongen, toen ben ik wel eens mooi geweest. Of ben ik een keer op zijn Rijnaak, zeg maar, mooi geweest. En toen, ja, die wou mij heel graag dat ik matroos wilde zoeken en dan op een duur ik skipper. Die wou dat heel graag. Maar die Heid, die wou dat net. Die wou beslist dat ik moest thuis in die fabriek. Maar wie is een wetterman? Ja, ik ben wel een wetterman, want ik zie ik altijd. En ja, ik ben wel een wetterman. Dus dat hier altijd dat trok hier- in weer wie dat nog Ja, wel... het hier wel kent, het hier theoretisch wel kent. Maar ja, ik twijfelde toen zelf ik wel, omdat ik toen ik hutrenner wie. Zo, ik wie wel bij de junioren, bij de jeugd, wie ik een goede atleet. En dat schip hier, nou, ze hebben 40 meter lang of zo, denk ik. Dus dan draafde ik soms, als ik dan mooi wie, dan trainde ik op het schip. Dan draafde ik in de waring. Steeds heen en weer. Dan roende ik in het schip, heb ik wel een paar keer voor de loeken heen vliegen. Dus, maar goed, daarom heb ik het toen toch net teruggezet. Omdat ik het is wel, het is wel op mijn landje, hè. En ja, nou ja, goed. Zeg goed. Weet het werken in de... Hoe fabriek? neemt dat? In de zaak, de fabriek? Hoe neemt het? Ja, het weer een redensfabriek, ja, er weer heel hard werken. Hoeveel werken daar? Nou, we hebben 40 werken. Maar toen, in het laatste jaar, waren we misschien 4 of 6 of zo. Maar, zo ja, ik kwam uit 15 jaar van de Ameldschool af. Dat hier, ik 14 wijzen kennen. Maar in de tweede klas, dat is 1963, toen ben ik zitten blijven. En dat was dus die hele strenge winter. Toen kon dus niet eindelijk wat verzinnen. Nou ja, er moest er dus een heel soort makken worden nog in die winter zelf. Al die dag en nacht werkje daar. En ik moest altijd mooi helpen en mooi werkje. En we zijn toen heb ik dat... nou ja, als ik uit school kwam, moest ik voort van uw mem naar die fabriek. En uw mem kwam naar dezelfde. En de jongens hierden me daar ik. En ja, ik moest graag rijden, maar ik mocht net rijden, want ja, daar had ik geen tijd voor. Nou, dan zei ik om zo'n uur, ik moet niet huis, want ik moet huiswerk maken. Maar dan fietste ik voort terug naar Aardeboom. We waren tussen Akkeren en Aardeboom in. Dus dan kwam ik thuis en dan pakte ik de redens en dan onder de snelbeen, dus dan hup naar Aardeboom. Dat was maar een paar kilometer. Nou, en dan ging ik de hele jongen tot 10 uur, ik ging de baan tegen. En dan, ik weet altijd een van de laatste, dit om 10 uur. En dan stapte ik weer hut op een fiets en dan jaag ik naar huis. Nou, en dan ging ik, ja, dan toen ik uit de liek, maar begon het ook al om 6 uur. Dus ik ben nog wel de hele jongen, ja, riedert zijn die grote kerels en als jonkje, nou. Nou ja, maar dat is de... En toen ben ik zitten blijven, toen heb ik dat hele jaar, heb ik dus net 1 keer huiswerk maken. Nooit 1 keer. En ja, daar kreeg ik straf om, dus ik moest soms ook wel nablijven daarom.
Nou ja, klaar, dat kom je ik niet schillen, anders moest ik toch ik in die fabriek, dus dat maak ik net zo vol uit. Maar ik heb sokken minder cijfers, dus ik blijf zitten. Nou, ik heb altijd zijn lessen bij die studenten, het verhaal houden van de universiteit. Toen heb ik zijn dat dit de beste set in mijn hele leven best ik dien heb. Dat ik in 63 altijd te rijden ging, elke jongen en net huiswerk maken. Dus dat zitten blijven. Goed verhaaltje, die studenten. Ja, nou goed, ja. Ik kwam nou met... Ja, die machine hadden die pas aan het werk in. Ik kwam dus maar 15 jaar van school. Toen had ik mijn diploma. Die moest ik voort aan het werk. Vakantie weer direct net bij. En ik verdiende niks. Ik kreeg helemaal niks. Dus want ja, je mocht pas met 16 jaar verdienen. Dus ik ben in juni, juli en augustus heb ik vergeet werken. En in augustus toen kreeg ik mijn leenpoetsje. Ik kreeg een leenpoetsje en er zit 25 groen in. Dat vind ik nogal een behoorlijk bedrag nou wel. Ja, in weken. Ja, het stelt nou niks voor. Nee. Oh, 25 groen in de weken weer. En dan begon je maar zelf 6 uur. Tot jong 6 uur. En in de eerste, ik heb dan per week hebben op sneur werken. Dat weet toen ik nog zo. Maar goed, van die 25 groen dan moest ik dan weer 12 hele groen aan met me aan vakantiegeld. Dus ik houd maar 12 hele groen per week over. Maar nogmaals, wie ik net zitten bleef, dan hiek ik mijn 14 hier van die squallen kwam. En hier zou ik me ook in die fabriek stappen. Dan hiek ik mijn 14 hier dat werk gemaakt. Dan hiek ik hier en 3 maanden niks verdienen. Dat denk ik, hè? Ja. Dus ik heb nog van dat zitten blijven en die elke jongen naar die ijsbaan in Oudenboon, heb ik nou nog 2 keer in de week plezier van. Ja. Maar al die meisjes dat ik mij reed riet. Want hoe best u van daaruit te lonen kwam op de Kunstacademie, of tenminste de Vredeman de Vries? Ja, Vredeman de Vries squallen. Squallen, hè, wie het? Ja, het weer een Kunstacademie. Ja, hoe kwam ik? Nou, via Rien Kleefstraat, mijn broerjongen. Dat was een squalmeester. En die was maar een beetje ouder dan ik weer. Maar goed, ik denk van hier 4 of 5. Nog alleen maar Rien, die zegt altijd van alles wat ik doe. Ik maak er van alles. Ik maak van ijzer, ik smaaide van alle beestjes en vlinders en bloemen. En, ik wie in het vuur, ik maak er van alles. Ik heb een verdronken vlinder van Blauwdewijn de Groot, ik maak er. Zoiets, dat soort dingen. Nou ja, goed, die jongen die zei dat en die zei met mij dommers naar de Kunstacademie. Ik wist niet eens wat het was, jongen. Hier ben ik nooit verjet dus. Nou ja, en toen had hij mij een telefoonnummer, jong, van een van die docenten. Ik weet niet meer, misschien Stroosma wel, ik weet het niet. Hij koer in. Nou ja, en daar ben ik, die heb ik bellen. Nou ja, toen hiek ik de min vooropleiding. Dus toen moest ik ULO B of HBS. Nou ja, ik ging de aanbodsscholen en ik ging wel mee komen daarna nog dienen. Dus ik nog een soort MTS of MTS-achtige opleiding. Dus dan dat je letter een bedrijf overnemen kennen. Nou ja, dus dat hiek nog wel dienen. Maar ja, ik ging geen taal. Dat beetje Engels wat wij kregen, dat is de machine betjen kost of zo. Maar ja, ik kon net in het Engels praten. Kijk nog net, maar dat doe ik net. Zeg maar. Dus sorry. De beste wat te lonen kwam. Ja, toen ben ik dus... ik ben wel op de Kunstacademie gegaan. Ja. En ik moest al examen doen. En dat ging heel goed. Ik moest maar snel op een sneute midden. Op een sneute morgen bedoel ik, komen we daar. Nou ja, boodschap tas van uw mama, daar van alles in. En die horen, al je jonge meisjes, het zit er hartstikke vol. En toen ik al oerel werd rookt, zit in zo'n soort lange gong en het stonk een krenk van die reek en daar hier ik altijd al een hekel aan. Want het wie in de jaren 60?
Ja, Dat wie de hippies, langharig tuig, om het zo maar zo te drukken. ik weet, ze nemen mij al de Kele Provo, nemen ze maar. Want toen komt het een hele andere wereld bij dus. Ja, ik kwam uit de atletiek, uit je hutter in de rijwaai. Nou ja, en van de gestampte pot, fabriek, werk je. Ja, fabriek en werken. Ja, ik werk er gewoon thuis. Ik werk er thuis en jongens moesten gewoon naar die scholen. Maar dan kwam ze bij de verlichte hippies te wonen. Hoe groot wie die botsing? Ja, Want in ieder geval, hè, om Ja, ik heb er net zo'n botsing mee gehad, maar... begreep ze hun ambitie. Nou, die drank en die drugs, wat er toen ik al die hashrotzooi, daar moest ik niks aan hebben. Ik hier ooit een keer een filmpje gezien van Dr. Mijnsma. Dat wie een anti-rookarts. En daar heb ik een filmpje van dat ze op moezen en ratten, dat ze daar maar een wattenstaafje, heel voorzichtig een beetje nicotine bij een moes of een rat in een nekken dienen. Dan scheren ze dat keel met het beest in een nekken. Scheren het keel, dienen een drupje van die nicotine op. En dan kwam er een pleister op, dan kon die rat of die moes dat net scheen houden. En vooral ratten, die ben heel scheen. In de mum van tijd hadden ze kanker. In de mum van tijd hadden ze kanker. Dus dat heb ik toen als jongje, als jong op de ambachtskwallen, wie een hele fruitstripje in de squallen. Wie een prima squallen. In Heerenveen. Nou, en daar kregen we zulke dingen. Nee, dat was echt een goede squallen. Hè? Biologie, dingen door de natuur, klassieke muziek en de sport. Hè? Ik mocht als hutter en dan mocht ik hoe ik vreten medisch, mocht ik jij ervoor. Mocht ik naar de centrale training in, waar die maar wie in Grijs of in Ljouwert. Ja. Nog even door die kunstacademie, wat vond hij de mem ervan? Want vooral hij wie denk ik een van de ouderwetse squallen, denk ik, hè? Ja, wie een hele goede vakman. Maar ik Ja, ik je zei wie vreed, die kniepte en die sloeg ik wel, en knipte. Mijn oren, mijn oudste zuster ik een keer. Nou, dat wie net echt, dat vond ik net goed vond. Nou, maar een hele stap, hè? Want ja, Lietse Hits, die gaat naar de kunstacademie bij wijze van spreken. Ja. En vond hij dat oké? Nou, wist wat het is? Ik wie gewoon heel sterk. Fysiek wie ik heel sterk. En dwars? En dwars? Beetje dwarsbongel of niet? Nou, dat voelde wel wat mooi, maar ik wie gewoon... Ik ging hem wel merken dat ik wel wat in de bouten hier, zeg maar. Dus... ik een keer dat hij mijn zuster een keer ompakte, die oudste zuster. En toen lag ik allebei uit. Die in verkering wat hem net omstond. En toen kwam die led thuis en toen sloegen die. En, dus ik werd er wekker van. Ik ben bij de trap afvlaan en ik ben voor de huisteen gegaan. Ik zei, en nou de clown thuis. En dan deed het tegen. Dus toen was ik misschien nog maar 16 of 15, 16 hier. Ja. Maar ik gooide vetten van 200 liter gasolie, die gooide ik zo om. Dus die ging ik echt de gek mee. Pakte ik ze op, hup, en donder ik ze samen heen. En terwijl die andere man in die fabriek, die ging de grote moeite mee om zijn ding weer aan te zetten. Dus, en dat is wel een beetje mijn, ten opzichte van zijn huid. Zijn huid weer vreed, maar hij wist dus wel, ik heb een keer op een hand slaan. Dus... Goed, er is alle ruimte dus om naar de kunstacademie. Ik kreeg de ruimte om naar de kunstacademie te gaan. Ja. Praten we aan het verder over. We draaien op het begin van het programma Fischer Z. Ja. Een plaat uit de jaren 80. Cruise Missiles. Ja. Maar Marlies en de Workers vies ook te gekke muziek. Maar horen we Fischer Z is een favoriete band van mij? Nou, ik had het altijd heel mooi van. En deze Samuel LP die kreeg ik. Ik heb van een vriendin heb ik een keer twee gekregen. Van Joke. En ik kreeg maar van Guus kreeg ik nou deze Samuel CD. In die tijd, maar in die drege tijd van mij. Ja, en dan draaide ik dat soms even. Ik denk, dan maak ik de kap even leeg of even oors. En dan hiek er een soort aan. Want ik vind het echt... het zit heel goed in elkaar. En het is een mooie stem, het zingt mooi. Maar er zitten ook hele mooie versieringen al in die muziek. Ja, ik vind het hele pure, prima, goede muziek. Ben als ik bij de was, toen stiet ik op. Dus dat draait het regelmatig. En dat vind ik wel heel erg leuk. Ja, ik draai het geregeld even, ja. Ja, prachtig. De volgende komt van de Rolling Stones en Painted Black.
Ja, nou goed, zo mijn kunstwerken heb ik haast altijd zwart verven. Omdat ik dan denk dat ze dan qua vorm jou het beste te erin komen. Dus ik heb maar een paar keer, bij de CCF heb ik een paar blauw verven, omdat het hele gebouw daar al dat blauw weer. Dus dat ben ik maar gewoon nou ja, daar ben ik maar dat blauw maar gewoon, maar verder heb ik haast nooit. Nee, ja, en of het pure materiaal, het kleur van het materiaal gewoon. Dat let ik wel zien, maar ik heb er ook wel een heel soort kunstwerken. Ik vanaf het begin, heel in het begin als jongetje al als zwart verven. I see a red door and I want it into black. No colors anymore, I want Great Hits Painted Black van de Rolling Stones staat op het lijstje van mijn gast van Joert Its Willemsma. Beeldend kunstenaar, maar ook dichter, maar ook een sportman, natuurliefhebber, een echte Fries. En daar wil ik die toch nog wat in overvregen, Its, want toen had die meeste beelden in de noordelijke provincies. Had ik wel eens wat verder op dingen. Ja, ik heb in Dordrecht heb ik een heel groot ding dingen. Dan heb ik een... ja, dat weer toen ik heb toen heel soort in competities altijd wedstrijden dingen. Kijk, wel eens aan mijn lippen, dan zie je een grote wedstrijd. En de finish luidt onder de sheden. Wat vind je aan? Want je best haast verplicht als kunstenaar. Architect en ik trouwens. Hè, die door ik een proto-wedstrijden. Voelt dat leuk als een wedstrijd of weer het een verplicht noemer af? Ja, het is het komt er, het rolt erin, hè. Zij die wereld. Zo, heel apart. Heel soort hebben gemeentelijk, provincie, rijk. Nou, daar zit er een ambtenaar voor en die schroot dan zo'n soort wedstrijd uit. En dat, ja, waar dat waar kwam is, weet ik net. Het is altijd wat dubbel, vind ik. Hè? Ja, het is hartstikke dubbel. Die mensen zelf. De creativiteit van een kunstenaar. En dan ga je daar een wedstrijd toe horen. Ja, ze zeggen gewoon, het gaat zo van, we willen, nou ja, ze zeggen bij de Zeedik, we willen een kunstwerk op een Zeedik hebben. Ergens bij de Zeedik. Een kunstwerk bij de Zeedik. Vanwege de uitsluiting van de deltawerken. Nou, dan zie je ze meestal op dat ze denken, die kennen dat aan. Dus daar is niks mis mee. En dan zie je uit die groep, dan selecteren. Blow de treien oer, zo doen ze dat dan vaak. Nou, en die treien, in dit geval wie ik daar dus ook bij. Nou, en die oren weet ik zo net meer, ik weet net meer wie die oren wie een derde. En dan komen ze bij elkaar met z'n allen. Nou, en dan stellen zij je voor. En die horen collega's zeggen, hoi jongens, dan zitten we met z'n treien. Of soms ook wel spansjes. Nou, ja, ze we hebben een kunstwerk dat moet je komen, zo. Dat is ongeveer daar ergens, daar is die dik, daar ergens. Nou, bedenk maar wat. Dit zijn de voorwaarden, zoveel geld is er. In de dik moet net groeven worden, dat moet wet, dat moet wel, dat moet net. Nou ja, al die voorwaarden. En dan begin je te ontwerpen. Nou ja, en zo, nou, ik had het zo, ja, dan is het gewoon een wedstrijd. Ja. En dan moet je zien, zo goed nadenken en zo goed dingen bedenken en maatje. Daar is een commissie over het gekend dat die van die het beste is. Nou goed, gelukkig heb ik dat heel vaak doen. Ja, dat is een fantastische kunstcarrière. Dit al heel lang hier trouwens. Even verlengde van werk krijgt toch iemand, want hingers heel wat in Friesland en omdat je hier ook altijd bleum bent, of net? Ja, ik denk dat ik als kunstenaar meer breder wil hier de hiertje waar je matten. Dan zie ik misschien ook wel naar Parijs hier matten of zo. Ja, Amsterdam, Londen, New York. Ja, in ieder geval of Londen of Berlijn of zo. Dan zie ik dat soort dingen. Maar ja, ik zit wat vast aan dit. Ja, dit is mijn nest. Friesland, dat is mijn nest. Want je zoekt, het is het vlakke lonen, er al je drek en modder en het regent hier altijd. En, ja, maar ja, goed, dat kan je wel van horen. Ja, nee, daarom. Maar de hingers dus aan. Dat lege landschap. Ja, dat landschap en dat is mijn nest.
Ja, want dan ben ik wel eens met de fiets erop op een paard en dan... Ja, ik ben in de bergen natuurlijk. Ik vind de bergen fantastisch. Die Alpen, jongen, nou, dat vind ik als hem daar als liefst mansje op zijn racefietsje. Met bandjes van 23 mm en dan met dik 80 km per uur bij zo'n bergwand langs vliegen. En die onderen maar ik dat klimmen, oeren en oeren en oeren bij die stijlveel omheen. Ja, ik vind dat vind ik fantastisch. Komt er wel op aan. Ja, het komt er wel op aan, maar goed, het lijkt me goed. Het lijkt me heel goed. Ik Best wel een klimmer. Ja, ik ben wel. Ik zit wel goed in elkaar, zeg maar. Ik heb dat heel goed. Ik hoor dat heel goed. Ja, want die sport sowieso. Hè? De Zeisel als jongen wist vooral met het hutrennen en het reetrieden bezig. Nou ja, de meeste graag in een kano zitten. Net ja, kano, marathons heb ik een behoorlijk wat dienen. Ik heb nooit in verlen van die wedstrijden die ik dienen. Ik heb nooit in verlen. Nou, ik vind dat ik net honderden, maar tientallen, dus net zo'n bergen. Want dat zo vaak weer dat net die marathons. Maar goed, dat vond ik, dat duurwerk, beulen, zeg maar, troggingen kennen. En vooral in de wind op, daar ben ik altijd heel goed. Heel goed in de wind op mijn fiets, op rijdens, in die kano weer, dat ik zo, hoe gruwelijk in de wind in beuken. Kijk, uren achter elkaar kook dat aan troggingen. Had ik wel wat beetje het symbool van je leven. Hè? Du hast genoeg tjen wien hoorn. Een redelijk vrede opvoeding. Ja. Wedstrijden, maar in kunst. Ja, misschien had het me wel voor, maar misschien is het wel van die bandentijd al, dat zou best kennen. Hast dat nog? Best in de 70? Ja, ben ik in de Hast nog steeds de behoefte, ik ben iets en ik knok tjen de winning? Ja, de jongen op de ijsbaan zeiden ze was een jonge hoen, best een jonge hoen. En of van de weekend zei je, waar helst het waai? Nou ja, dan reden we een 10 kilometer reden we van een zandje een hele minuut. Verleden weekend nog. Nou ja. Daar hoor je je net voor de scamje, hè? Nee, dan reden we haast. De jongens hadden dan, die hadden zo'n ding om mijn voet. En dan hoe heet dat nou ja? Stappen, slagen, teller, weet ik veel. Responsor of disponsor, weet ik hoe zo'n ding heet. Nou goed, en dan die noteert alles. Ja. Dus ik kan ik net de boel bedonderen, want die jongens die weten precies wat we doen. Nou ja, dus ik scham me er niet voor, zeker niet. Ik vind het hartstikke mooi dat ik dat seizoen naar dwang kan. Want ik heb er plezier aan. Maar goed, ja, dus er zit wel een drive, die zit er nog altijd in, ja. Dus die drive om goed te vielen, zeg maar. En die drive was ik nog steeds in die kunst dus. Ja, in die kunst heb ik dat nog steeds. Want je bent bloedfanatiek, nooit tevreden dus, haast? Nee, ik ben haast nooit tevreden. Ik ga nou ook met een hele serie tekeningen en dan denk ik, is wel goed genoeg. Haast die een die daar in mei shot, vroeger, ja, juist, nou dat is hem correct. Vroeger hiek dan Harman Apma. We bij elke mensje met elkaar. Nou, Harman is zo'n kanker staan, daar heb ik een hommage kunstwerk van maken. Salt en Peter die kreeg keelkanker, die is staan. Nou ja, Paul Kramer zou we ook goed kennen, maar die zit in Grijs. Nou, die komt ik haast net uit zijn huis wonen. Tenminste, net vaak hier. Dus, Huub Maus, dat is wel een man waar ik even mooie dingen snel te kennen. De museumdirecteur van Belvedere, die houdt wel van mijn werk, maar daar praat ik. Nou ja, net dat nog zo'n prater is. Dus, nou ja, ik ga net zo vol meer in dat ik er echt mooi even. Zoals met Harm, dat wie altijd heel mooi. Dat dienen we bij elkaar en ik wel. Elkaar dingen beschermen, we hebben even met waanden. Is dit de kern van de zaak? Is dit goed genoeg? Of moet het beter? Of best een epigoon van diezelf? Zo. Ja. Was wel aardig weer dat ik leesde een artikel over die tentoonstelling, expositie in Ober en de waard Huub Mausik in Oornhelle. Ik citeer die zelf even. Nevens hem ben ik als modernist begonnen en ben ik nou een anti-moderne semi-autist. Kist het wat oer, het meeste dat oer die sissen? Ik heb wel eens hem zo. Of kist het wat van Huub ha? Ja hoor, ik zeg dat hem de doos echt net, jong. Zeg ik zo. Dat is de doos echt net. Maar je hebt wel humor onderling? Ja, prima. Ja, Huub heeft een soort humor.
Ja, maar hij is ook scherp en in dingen, heel scherp. En hij kan en sommige mensen kunnen beslist net horen. Nou, de naam Huub Maus nemen, dat vind ik verschrikkelijk. Ja, die krijg je uitslag. Ja. Maar ja, goed, dat heb ik met Steven Sterk. Kijk, maar goed, Ja. zo. Maar mijn Huub met. En een beetje in het bredere, doe maar eens kunst. Hast hij een hele leven nodig eigenlijk. Daar gaan mensen altijd een oordeel over. Ja. Hast daar altijd mee omgaan, Kim? Nou, ik ben er met Gerrit van der Meulen in Drachten. Ben je door een symposium geweest, wie er iets. En toen begonnen de meesten direct. Ja, maar dat die man, dat ken mijn baan ik wel. Dat ken mijn paken, steeds dat mijn boorjonkje. Nou ja, dat soort dingen heb ik heel vaak gehad. Die kan dat ik wel bedenken en die kan dat ik maar uitzien. Nou, dan zei de mat ze dat gewoon doen. Maar Gerrit van der Meulen die zei, maar ik snap net dat het altijd zat teruggang geweest. Maar dat soort geëmel en dat soort meesten die altijd zien jongens zitten van dat is al niks en het is de moeite net. Nou ja, en dat is dan toch gewoon terug is. Dat vind ik wel, die vonden dat heel knap. Ja, want hast je enig idee hoe volle kunstwerken als pakken hast intussen? Nee, ik heb er geen idee van. Er staan in dat liedje boekje staan een heel soort. Ja, 183 of zo. nou zoiets, ja. Een hele protte. Maar goed, daar ben ik nog wel. Maar er staan geen tekeningen in. Dus ben ik nog wel een keer zo volle tekeningen. En ja, misschien heb ik wel 500, 600 dingen maken. Ik weet het net. Hier is er in het meidje van het liedjewerk lieke volle lol als het meidje van de grutte werken of net? Nou, ik vind die grutte dingen. Ik sjudde dingen niet grut. Dat is het makkelijke. Ik ken die, dus als ik zo'n lieds denkje maatje, om zo'n schaalmodel, dan ken ik dat, als ik het zo'n sjoch, dan kan ik dat samen in mijn gedachten ergens deel zetten op 6 of 7 of 8 meter hicht. En dan weet ik precies hoe de omjouwing erop reageert. Dat pleest in de context, zeg maar. Ja, dat kan ik vrij makkelijk dat doen. Dat is... ik heb er wel eens mee gewoon doorheen, die zei, dat snap ik net, want ik ken dat helemaal niet. Maar ik kan heel makkelijk iets oppakken. Maar dit kopje pak ik op en dat zet ik. Nou ja, in de eerste weer midden op het pleindeel. Dan weet ik precies hoe de huizen ernaast binnen, hoe dat wetteke erin, hoe die stoepjes er binnen. Dat schokt al in één keer al je voor me. Ja. En dat had ik mijn bekende werk en ik neem maar een tempeltje op het Zeediek. Ja, dat komt. Dan had dat foto in de holle van, Ja. hey, dat met deze maat, want dat Ja. past bij de grutte van de Ja. Zeediek daar. Ja. Ja. En dat hier op een veld. Ja. En het beeld van Foekje Dellema Bigelix. Ja. Ja, voetjes, ja, daar ben ik altijd verwijzingen natuurlijk. Hè. Die Zeediek, die jouwt mij, die vertelt een verhaal. Hè, die Zeediek, die vertelt, als dat het beste vertelt, de Zeediek, die vertelt hij een verhaal. En dan was dan, nou ja goed, dan ging ik in het verhaal, dat bedenk ik, dat komt niet mij dan op, of wat ik maar, en daar reageer ik op. En dat is ik, zeg maar, met Foekje weer natuurlijk zo, het Foekjebeeld, ja, dat is, die vrouw is onantast. Verschrikkelijk en die 200 meter, dus dat verwerk ik dan in zo'n keuswerk. En dan weet ik inderdaad precies hoe groot hoe het te staan maakt is. Riest nog wel eens bij dat soort kunstwerken deel? Om eens even te zien, van dat ga ik maken? Haast nooit, maar omdat ik racefiets, kom ik er geregeld hier en daar langs. En wat doet dat met hij als die eigen werk? Nou, hij is helemaal net niks bijzonders, helemaal niks. Ik denk altijd van, nou ja, je moet het tegen nog een keer en dat weer toen. Maar ik ben altijd met de waande maar zoals nou maar ik denk, hoe maak ik die goede grafiek maatje? Hoe maak ik nou nog grafiek maatje wat de moeite waard is? Maar de kunstwerken die er binnen en die er stenen, die binnen gevoelsmatig net meer van die? Ja, die ben wel van mij, maar ja, dat wel. Ik denk ik wel, nou, het ziet er goed uit of zo. Maar net dat ik nou, ik ben net zo van, dat heb ik maken of zo. Dat heb ik helemaal net. Maar hij is een fantastische oeuvre, no? Nou ja, dat vind je ook. Ja, daar ben ik even naar gewezen. Ik vind het prachtig werk, ja. Okay. En dan alles, maar het meeste vind ik echt... en de Christian als de Nijtocht haast. En dat is het gevoel van haast. En Ja, nou ja, de verhoudingen kloppen. ja, nou ja, goed. De bloed erbij hingen. Dat is het belangrijkste, Ja. dat het ook al klopt. En net van niks mijn trouwfoto's bij het tempeltje meidje litten. Dus, Nee, dat zou dus ja, toch, ja. mooi dan. Ja. Maar de eeuwige twijfel dus, eigenlijk. Ja, altijd, ja, ik ben altijd aan het twijfelen. Ja. Ja, zeker. En dat wordt jij er meer dan minder. Ja.
Maar goed, best nog steeds douane. Ja, ik ben er wel douane, ja, zeker. Ja. En sport. En de natuur. En het Friese landschap. Nou ja, En de kunst. ja. En de hoen. Voekje. Ja, voetjes wat je. Ja. Voekje is alles, hè? Nou ja, dat is een heel belangrijke beest van mij, ja. Ja. Die Hollandse herders, daar ben wel echt heel... ja, ben gewoon tophoen. Zo dit zegt nou, ik werd in Turkije, maar die vlucht, maar die Aardbeving. die aardbeving, maar die mensen die onder dat puin, ja, dat hebben dit soort hoen uitermate, dat zijn zo deze kennen. Ik ga met deze testen die ja, het is een killer, het is een kanjer, zeggen ze dan. Maar ja, dan, zo, ik doe alles afvallen, als ik dan straks ik naar moest, maar dan maak ik wel een paar keer in de week, maak daar dan nou zo'n cursus, maar dat dan wel. 3 keer in de week of zo. Ja, die tijd heb ik net mee, die tijd heb ik net. Was het Ik heb net droog? alles. Ja, ik heb altijd druk, ja. Nee, ik wil een paar keer zoals in de winters wil ik 2 keer rijden. Nou, en ik wil in december wil ik nog een keer naar Parijs fiets. Per week in een week een paar keer voort. Nou ja, en ik wil snel in Zielen. Ja, en dan heb ik dan mijn werk en mijn huishouding en mijn beesten, mijn hinnenboel. En ja, dus mijn dag is altijd vol. Houden zo. Nou ja, We draaien nog hier een plaat iets. ja. En de meeste mensen die in de Zandvoort binnen komen vaak met oren dingen aan. Maar ik vind het wel heel mooi om in dit geval bij de Sex Pistols te eindigen. En waarom de Sex Pistols? Nou, de Sex Pistols, dat is eigenlijk een volkslied van... Bedoel, God Save the Queen. Dat is het volkslied van Engeland. Nou ja, ik vind het mooi dat zulke rauwe jonge jongens, die zo rauw in het leven staan, maar helemaal zulke muziek, en dat die dat zo subtiel hun volkslied draaien. De leefde voor hun land en de leefde voor hun vlaggen. En dat is op het ogenblik, nou, als ik op een racefiets ben en ik zie overal die vlaggen op de kop, dan denk ik van die boeren, die meesten oorsmatten, ja, dat weten ze al heel lang. We weten al heel lang dat het zo net terug in kan. Dus het landschap en het wetter en de lucht en die jaren, nou, al je dat soort dingen. Maar dan mag je net een vlag op de kop hangen die het van u al hier is. Ik vind nou, als ze dat dan nog een weekend of een paar keer nou kleren, maar nou hangen die dingen al hier. En overal, en voor het vuil hing je in het stikkeltriet en weet ik wat. Ja, dan denk ik bij mezelf, beste mensen, hij nog niks leert van de geschiedenis. We weten dat wij hier in vrede en in veiligheid leven kunnen. Zo om die heen, hoe het in de wereld is op het ogenblik. Net zo veel met die oorlogen, moesten ze dit, als je dit soort dingen in China, nou ja, neem maar op, of in Rusland of werk, dan werden ze van de trekkers afsketten, zeg maar. Dus ik bedoel, dat er net meer respect is voor mensen die in die oorlog vochten voor die vlaggen. En dat je dat dan ten koste van jezelf, dan mensen zat de gek ontsteken. Nou ja, dus dat vind ik verschrikkelijk. Maar ze kunnen wat leren van de Sex Pistols dus. Ze kunnen wel wat leren van de Sex Pistols. Van een stel punkers. Ja, van de jonge punkers. Ja. Dank u wel. Ja.